Ja, maar Jappie, je kan niet zeggen dat dit niet mooi is voor een bruiloft. Daar ga ik gewoon niet in mee. Dat het hem niet wordt, prima. Ja, hij is mooi voor een bruiloft. Ik zou hem nooit kiezen. Welkom bij een nieuwe aflevering. Eigenlijk een nieuwe serie, genaamd Goed Getimed. Goed getimed. De serie waarin wij horloges gaan beoordelen en adviseren per gelegenheid. En dan ook nog eens met een budget. En dat budget en de gelegenheid kiezen wij niet. Dat doet onze stagiaire. Dus Luc, wat is de eerste categorie? Dat is start simpel. Wordt gewoon een bruiloft. Een bruiloft. Een bruiloft. Oké, dat is leuk. Ja. We gaan altijd, even ter verduidelijking voor jullie, we gaan altijd, dus we krijgen nu bruiloft te horen en dan gaan we altijd van 100 euro naar 500 euro naar 2000. 2000 en Holy grail. gewoon alles wat je wil. Ja. Wajo, holy grail. Dan Daar heb heb ik ik er nu al al zin in. eentje, hè? Ja, dan heb ik er al eentje. Maar dat kan ook denk ik voor elke activiteit vertellen. Ja, dat is waar. Oké, ja, dus, Jasper, heb jij al... ja, leg even uit. Dus er staat hier een laptop voor. Het idee is dat wij samen gaan zoeken en het eens worden over elke categorie. En Ja. onze smaak ligt af en toe heel dicht bij elkaar, maar veel vaker Ik wil net zeggen. ver uit elkaar. Ja. Dus ik ben benieuwd waar we uit gaan komen. Oké. Misschien moeten we gewoon eens even bij onszelf op de website kijken. Ja, dat kan sowieso. Ik zou dan zeggen dat dit zou kunnen. Ik zou wel ik zou altijd wel, ja, zoiets is, ja, Dit Ja. is... zoiets is top. Ik wacht vind even, dit is wel, pre-owned. Dat gaan we niet doen. Moet wel nee, nieuw het moet zijn. wel nieuw zijn, maar ik vind wel, wat is dat voor nep Rolex? Ja joh, Kijk dan deze, wat is dit daar, nou? daar zijn ze ooit mee begonnen, hè? Alleen maar van die homage dingen, alleen maar namaak. Oh ja? En dan hebben ze op een gegeven moment, gaan ze investeren in eigen designs Oh, ja, en dat ja, soort dingen. ja, Kijk, dit zijn allemaal homages. Ja, ik wil net zeggen, dit zijn echt... Maar ja, weet je wat het is? Het is wel heel simpel. Voor 100 euro heb je gewoon niet echt... Ik vind wel, we moeten ook afstappen dan per se... Voor mij hoeft het niet per se hoe noem je dat? Een automaat te zijn. Nee, Wel. nee, zeker niet. Toch? Nee, je moet wel realistisch blijven. Hey, en die ene dan, die Adriaan heeft gekocht. Of is Dat die- is van dit merk. Oh, dat is van dit merk, ja precies. Ja. Maar ik vind die van Adriaan vind ik dan weer niet echt iets van... Zoiets is ook mooi. Hij is wel echt allemaal pure namaken. We kunnen wel beter toch, hé? 36 mm. Ja, het is wel mooi. Ik vind dit op zich niet slecht. Nee, maar ja, dit is ook gewoon een Rolex Explorer, hè? Waar we nu naar Nee, kijken. dat valt op zich wel mee. Ja, de case, maar niet de binnenkant. Ja, Jongen, pak hem erbij dan. Ja, kijk, dan heb je nog die getallen erin Doe staan. eens de voorkant. Gewoon dia, zo. Nee, Nee? vind ik Die niet. case is niet gewoon identiek. Maar die case die hier gebruikt iedereen en zijn moeder. Alleen hier is die Ja, die past niet binnen de net 100 iets- euro. net ietsjes duurder. Staat er ook nog bij gebruikt? Ja, gebruik. Voor slechts 8000 euro. Helemaal Goed. gek. Ehm, Ja, zoiets vind ik wel heel mooi. Serieus. Ja. Ik zou altijd, en dan zou ik niet voor dat limegroen gaan. Ik zou altijd bij een bruiloft, je hoeft niet op te vallen. Je hoeft Zo, niet... deze. Ja, gewoon, dit is chic, dit is netjes. Maar zou je niet voor leren band gaan? Wel leren band hoor. Jawel, dat moet echt wel. Ja, nou in dat geval hou je dus nog geld over. Want deze is $65. En dan heb ik hier een hele mooie muur Even achter. kijken. Ja, kijk, dit is zo'n mooi chic leren bandje. Hier, deze Ja, die zou ja, er prima ja, bij dat kunnen. is sowieso goed. Ja. Maar Deze vind ik ook leren goed. band moet hè. Leren band moet wel, Vind je? ik. Ja, wel. Oh. Voor een bruiloft. Ja. Onder een pak. Zoiets. Maar ja, dat is... Dat is ook niet 100 euro. Maar betekent dat we nu al gewoon... Nee. Oh. Ik ben er nog... Nee, oké. Nee, Nee, ja, we ik dacht, moeten even... Ik dacht, je bent even nee, snel. sorry. We moeten even... Je wil nog een alternatief. ik wil nog een alternatief. En dan wil ik graag zoeken op toch Psycho. Ja. Maar wat Seiko nu zelf in het assortiment heeft, dat begint bij 189. Zo. En bij Watchmates dan? Nou, dat is altijd een betere deal. Daarom. Maar ja. Het is ook wel kut, hè? Dan kom je al... 109. Nee, maar dat is ook te druk. Ja. En zij hebben niks met leren band. Zo, dit is lelijk.
Zo. Het is een beetje zoals die Certina, die duurdere Certina, weet je wel. Ja. Kijk, dit is ook wel gaaf hoor. Ja, dat vind ik niet zo mooi. Nee? Vind ik net een soort kopie die niet gelukt is. Ja, oké. En nog iets verder? Die hè, was het? Ja. Ja, die spreekt zou er wel dan- direct uit. Ja, ik vind dat ook een soort van... Hij heeft ook gewoon Explorer-staal. Ik zie nu pas, dat ding is gewoon... Ze maken er ook geen geheim van. maar ik vind dat geen kopie. Dat ik dat ook net... Ja, Zelf vinden ze het in ieder geval wel. Mooi hè? Ja. Hier, en een sub, modern sub. Het is gewoon bizar. Ja. Oké. Maar ja, dan zou ik wel voor zoiets gaan. Vind je het is andere mooier? de 100 euro ding is gewoon... Ja, ik vind die andere ook En- mooier. En hier krijg je dus gewoon wel 39 mm automaat voor 100 euro. Ja, dat is best wel lijp. Ja. Maar zou je daar dan niet voor gaan eigenlijk? Toch wel, stiekem? Dat denk ik wel. Ik moet zeggen, ik vind die andere wijsplaat mooier in dat het kaki. is iets chiquer, hè? Ja. Ietsjes meer bruiloftachtig. Ja. Oké, ik zeg, we doen het gewoon. We doen het gewoon. Ja. We zijn het over de eerste eens. Oké, dan gaan we nu naar de 500 euro. 500. Toch, Luc? Ja. 500, hè? Ja. 500 eurotjes, oké. Nou, dat begint het al leuker te worden. Dat begint zeker leuk te En worden. ik denk dat we dan misschien heel goed kunnen shoppen bij Psycho, wat jij net zei. Ja, zeker. Daar kun je echt heel goed shoppen voor dat geld. Daar vind ik ook dat je echt goede prijskwaliteit ervoor krijgt. Ik ga op mijn mobiel nog even... Kijk, hier. Dit vind ik wel mooi. Ja, deze hebben we al een keer in een andere serie behandeld. sowieso. Maar Alleen- dit is wel mooi. Zou je voor die lichte kleur gaan? Voor een bruiloft denk ik wel, hoor. Niet donker. Hier, zoiets in Gem. Ja, ik zou dan wel voor een lichtere kleur Kun je gaan. nog iets verder gaan? Ja, we hebben, dit is wel... hiervoor zou ik ook altijd gaan, hoor. Dit is gewoon stabiel. Ja. Kijk. Dit is toch vet? Ja, deze heb je hier. Ja. Ik vind dit ook mooi. Ja, is ook mooi. Alleen, ik vind het wel leren band, man. Sorry. Ja? Ja. Het is gewoon net iets... Ja, dit past nog steeds binnen budget. Kun je er twee nog bij kopen. Ja, Hey, en even voor de duidelijkheid. Ik ben dus nu op de tweedehands site aan het kijken. Ja, die. Ja, dit is hem. Ja, dit vind ik... Ja, zo hoort hij. Vind ik. Dit is heel mooi. Ja. Ja. Voor de tweedehands site, als je dus een Omega DeVille hebt, Mhm. dan kun je dus echt gewoon voor rond die 500 euro kun je dus gewoon een Omegaatje hebben. Hè? Ja. Dat, Ja, is ja, echt ja. dat is echt wel serieus mooi, maar ja, dat mag dus niet qua nieuwheid. Ja, wat wel even goed is om daar ook bij te vermelden natuurlijk is dat je hebt dan voor 500 euro kun je een Omega hebben, maar je weet niet de staat daarvan Nee, en hoe die loopt. En dat is natuurlijk heel tricky met vintage horloges. Dat is het probleem, hè? Ja. Want die dingen zijn echt oud. Ja, ik vind wel Psychotje, man, eigenlijk. Ja. Dit toch? Ja, ik zou dit Ja, een dat heel is mooi horloge heel vinden goed voor horloge. voor een bruiloft. Gaat lekker. Het gaat snel, maar nu wordt het gevaarlijk. Ja, nu 2000 euro. 2000 euro. Dit is iets meer jouw terrein. Ja, maar jij hebt ook wel... Ja, zeker. Alleen jij kijkt er vaker in. Ik denk Ja. dat jij er bekender mee bent. Ja. Dus kun je een voorzetje geven? Ja, zeker. Ik denk dat ik altijd... kijk, Tak Heuer vind ik helemaal mooi mijn merk. Want dat is vaak sportief. Daar Vaak- ga je al snel naartoe. Sportief. Ja, Ja. sportief. Maar Ja. bruiloft is voor mij ook best wel onbekend terrein. Ja. Daarom heb ik toen... Maar ja, dat is dus vintage. Dat is tweedehands. Was precies 2000 euro. Mijn Tak Heuer, wat ook trouwens in de collectievideo is. Toch? Daar hebben we een collectievideo van gemaakt. Zeker. Ja. De Heuer. Dus ja, mijn Heuer. Die heb ik omgehad naar een bruiloft. Ja, precies. Dus dan zijn we dat er is, eigenlijk Dat al. is eigenlijk dus... Dat is, Als bonusvermelding. Als Ja. bonusvermelding zou ik voor zoiets gaan. Dus de Heuer, dat past gewoon. Bij een bruiloft, onder een pak, mooi, chic, klein. Deze, de Greune, vind ik ook fantastisch. Zou ik ook 100%... Alleen, die is weer 600 euro te duur. Dus dat kan niet. En voor de rest zou ik dan altijd... Eigenlijk spreekt Omega mij dan heel erg aan.
Alleen die zijn alleen vintage weer. €2000. Dus Ja. je zei net van, ja, jij kijkt er vaak op. Ja, alleen maar maar in op een de andere- tweedehandse sites. Ja, oké. nou, Weet je dan- wel, dan dus we moeten echt even gaan Dan zoeken. gaan we zoeken, ja. Want ik zou wegblijven bij Takoya. Zou ik sowieso Ja. wegblijven. Dat ja, is te sportief. te sportief, niet echt. Dan moet je dus naar die vintage. Hoe heet dat ene merk nou ook alweer? Frederik Constant. Dat is hem. Dat is hem. Serieus, daar zijn echt, dan heb je echt... En wat vind jij van, nu komt het weer, hè, de 2000 categorie. Hij wordt wakker. Wat vind jij van, ja nee, maar ik beloof me dat je me geen elleboogje geeft. Maar voor een bruiloft praten we nu, hè. Ja. Wat vind jij van een Meistersinger dan? Voor een bruiloft? Dus niet jouw mening, Meistersinger gewoon algemeen, maar voor een bruiloft. Zijn dat toch mooie horloges? Qua stijl past het heel goed bij een bruiloft. Toch? Eerlijk waar. Alleen er mist voor mij gewoon wat. Ik vind het te simpel, te saai. Oké, gaan we zo nog even kijken. Frederik Constant is wel echt die... Oh joh. Lijp. En je hebt Oris. Oris zijn ook mooie horloges. Heb je ook, Mhm. dat zit ook een beetje meer naar de chicere kant. Kijk, nu komt het, hè. Ja, Hey, nu ja, komt ja, het, ja, nu ja, komt ja, het. ja. Is ook wel chic hoor. Is wel chic. Ik dacht het ook. Dit is dus voor... Oh nee, ja, dit zien ze toch? Ja hoor. Ja, dus dit is dat langwerpige horloge. Ja, vind ik wel chic. Niet gek. Niet gek. Ja. Helemaal niet gek. Kan je eens een nieuw tabblad openen? En dan dat we even naar Meistersinger gaan. Jung Hans. Is ook een mooi merk. Daar kan ik eerder in komen, ja. Jung Hans. Duitsers. Is ook mooi chic. Duitsers. Dit, zoiets dan. Of die. Ik zou wel altijd adviseren om... Oh, 38 mm voor me. Ja, 38 is wel... Ik zou nooit een horloge van boven de 40 mm Nee, 40 absolute max. Ja, nee, ja, zelfs 40 eigenlijk niet eens, hè. Gewoon 38. Deze is ook 38, toch? Ja, deze... Ja. Nee, deze is... Dit is 39? Ja. Ja, dat vind ik echt de max. Dit vind ik de max. Ja. Want anders, dat moet je gewoon niet doen. Ja, Junghans is wel mooi. En kun je toch nog even op Meistersinger gaan? Wat zijn ze aan het doen, joh? Het is een wat is dit? Dit is gewoon met... is helemaal niet wat ik bedoel. Ja, hier, kijk. Hier. Op de Dit hype bedoel train ik, ergens. dit bedoel ik. Ja. Oh, ja, dat- 4. Oh ja, die Bella Ora. €4000 en dan mis je ook nog 2 wijzers. Och. Gewoon hartstikke mooi, man. Hier, deze. Dit is toch mooi, de nummer 1? Ja, maar Jappie, je kan niet zeggen dat dit niet mooi is voor een bruiloft. Daar ga ik gewoon niet in mee. Dat het hem niet wordt, prima. Nee, Maar dit is gewoon voor €1700... Is dit gewoon een vet horloge. ja, hij is mooi voor een bruiloft. Ik zou hem nooit kiezen. Andere vraag. Jij gaat volgend jaar trouwen. Mhm. Er komt een gast. Nee. Alle gasten komen met dat horloge op de Plaats pols. ik het heen. Ja, dan ben je er klaar mee. Dan zeggen jongens, het is goed zo. Ja. Ja, echt? Nee. Oké, andere situatie. Luc gaat trouwen. Ja. Jij komt op dat feest. Ja. Ik kom op dat feest. Hé maatje, alles. En je kijkt naar mijn pols en je ziet hem eens zingen. Ben je dan teleurgesteld? Dat kan toch niet? Frederik Constant. We waren nog niet klaar op die site. Want we hebben alleen nog maar die langwerpige gegaan. Ik ben teleurgesteld. Maar het is prima. Ja. Ik weet zeker dat ik mensen meekrijg. 100%. Mensen gaan, dit is toch ook... Nee, sorry Jasper. Oké, we Jij gaan bent nog er. één- Nog oké, één één keer. keer- Ik ga hem ja, één ja, keer verkopen ja, aan je. ja. Het heeft een circulaire band. Ja. Hij is niet te groot. Deze is niet te groot volgens mij. Even kijken. Waar kan ik dat zien? 43 mm. 39 max! Kijk eens. Ja. Weg. Ik heb niks gezegd.
Ze hebben vast ook De goeie. NS wordt jaloers. Maar- Mogen we die dingen op het station hebben hangen? Nee, ik heb niks gezegd. Maar volgens mij heeft Meistersinger ook wel kleinere, toch? Ja. Vast. Vast. Maar gaan we niet naar kijken. Nou, ik ben het wel met mezelf eens dat het wel een klassiek klokje is. Frederik Ja, ik Constant. ben het ook wel eens met mezelf eens. Ja, hè. Oké, Frederik Constant. Let's Ja. go. Ja, dat langwerpige vind ik zeer chic, hoor. Ja. Doet een Maar beetje denken deze aan is ook aan mooi, de hoor. Cartier, hè? Ik denk dat deze te groot is. En zou je dan hierna eens willen kijken naar die langwerpige? Want die is volgens mij 40. Ja, dat is te Ja, groot. Ja, nee. nee. Ja. En die langwerpige? Dat is ook gewoon random, deze. Roze goud. Ook mooi. 38 zag ik al. Volgens mij. Volgens mij was het 38. Diameter. Ja, oké, maar dat is... Met gewoon de breedte. Ja, maar dat is zo. Maar Ja. dat is prima. Dat mag. Het gaat omdat die toch zo is. Ja. Snap je? Ja. Oké, en de allerdikste versie van die dan? Dus allerbeste uurwerk erin en zo. Hoi yo. Hoi yo. Ja, dit is vet, hè. Die vind ik wel vet, hé. Leuk horloge, zeg. Voor de prijs, hé. En wat voor uurwerk zit erin, weet je? Hoi yo. Net erover. Ja, maar 150 euro. Ja, nee. Het bekende riedeltje. maar tikkie. Dat is echt... Eigenlijk Vind ik heel... vind ik het jammer dat ik heel- niet zo'n horloge in mijn collectie heb. Dit is echt... Ja, dit is super mooi. Maar wat voor uurwerk zit bijvoorbeeld in die van 2100? Kun je eens checken? FC 335. Even kijken of dat... Ik heb echt geen idee. Dat is sowieso ingekocht. Toch? Alleen ze hebben het gewoon Frederik Constant gemaakt. Ja, hier Basis SW200. Maar heb je een prima uurwerk aan. Prima. Nee, dat is prima. Maar is die 2000 euro waard? Dat weet Jij ik hebt daar ook een SW200, alleen zeg maar niet de automaat van in zitten. niet. De hand opwinden. Dus Dan is die 2000 euro waard. Oh, het is allemaal met horloges is het zo... Wat een gekke van ja, G. dat is echt niet normaal, Dat hè? is echt wat het is. Dat Ja. staat echt Ja, niet. nee, Je kan nee. het helemaal verkopen. Nee, maar dit is van Geunenveld Ja, en ja. die broers en dit Ja. en dat. Ja, Ja, het is gewoon... Nee, maar dan is het waard. Ja, ingekocht uurwerk. En die gasten zijn een lachende partij. Oei, Dat is wel mooi dat ook is wel weer, hè? mooi, hoor. Maar waarvoor even... 38,5. Qua merk zijnde, is de achterkant open? Dat is wel een plus. Ja, mooi. Ja. En qua merk zijnde zou jij zeggen van ik zou voor een Junghans gaan of voor een Frederik Constant? Ik denk wel Frederik Constant, maar dat heeft er ook meer mee te maken Ik dat ook, die hoor. designs mij meer aanspreken. Ja, ik ook. Maar dan moeten we er nog eentje kiezen. Ja. En dat is niet makkelijk. Nee, en dan zou ik denk ik toch misschien wel voor die vierkante gaan. Ik denk ik ook. Is toch leuk? Ja. Heel, ja, ook gewoon lekker apart. Hebben wel we, chic. even los van de Cartier. Psycho heeft ook zo'n langwerpige, toch? Horloges, ja. die hebben zo'n Ja, die hebben langwerpige alles, horloge. ja. Ja, die hebben alles. Cartier heeft het. Maar zou je dan een normale gaan of Ja, net joh. zo'n open hart? Open hart. Ja? Ja, joh, gewoon lekker gek. Aan de andere kant is het wel minder chic. Het is minder chic. En als die wijzertjes allebei bovenaan staan, zie je er ook geen reet van. Nee. Maar dan gaan we dus voor een horloge. Dat vind ik dan wel weer zonde. Dan Ja, gaan we dus dan, voor een horloge van 1000 euro. Ja, ik wil Nee, niet dan weer ga die bandjes opgooien, maar dan heb je er echt, dan kun je gewoon van elke één kopen. Hele collectie. Nee, dat is het ook niet. Nee, dat is Nee, dan... dat moeten we niet doen. Dat vind ik serieus zonde. Maar als ik hem zou kiezen, zou ik hem wel zonder open hart doen, dus dan valt hij af. Ik weet niet hoe dat voor jou Ja, is. nee, eens. Nee, Zo. dat vind ik echt... Ja, dan... Dat is hetzelfde als de vrouw eindelijk een keer tegen je zegt... je mag het hele pakket vanavond. En dat je zegt, nee. Nee, doe maar knuffel. Alleen een knuffel is genoeg. Ja, what the fuck. Doe je ook niet. Dat doe je ook niet. Doe je het hele Nee, pakket. Ja, Ja, toch? Nee, dat vind ik een mooie... Ja, hier, dit dan.
Kan dit ook in een andere kleur? Of is dit speciaal die? Oh, coming soon. Dat bandje ook een beetje te schreeuwerig. Nee, te schreeuwerig. Ja, dan komen we denk ik toch wel uit op wat we net, waar we net mee afsloten. Die dan, die is terug. Nee, naar beneden. Die. Mm. En toch even Mice zingen dan. Kijk, deze komen, die hebben we natuurlijk net nog bekeken. Oh ja. Ja, fantastisch. Toch? 38,5. Ja, fantastisch. Hier doe je niks fout mee. Klassiek. Netjes. Persoonlijk, vind jij die cijfers mooi? Ik zou liefst voor streepjes gaan. Alles. Alleen vind ik het voor een bruiloft wel weer chic. Ja, eens. Nou, en dat is deze categorie. Lekker. Top, oké. Dan is het tijd voor de Holy Grail. Maat. Ik typ nu Patek Philippe in. Ik onthoud die namen niet eens, omdat ik weet dat ik het nooit ga kunnen kopen. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus je hebt volgens mij die World Time of zo heet die. Hoe heet die nou? Wacht even. Niet normaal. Dat is wel ziek. Niet normaal. Ga jij weer even op zoek naar je Patek Philippe? ja, Dan ga ik hier weer zoeken. Bro. Sorry Luc, dit wordt echt een lange. Ja, maar maakt niet uit. Dit is echt... Maar maakt niet uit. Maar maakt niet uit. Dit is echt... Had je maar een vak moeten leren. Ja, collections. Kijk dit. Kijk dit. Kom je zo op een verjaardag. Op een bruiloft. Jullie hebben zeg maar niks om. Nee. Kijk dan. Ik heb voor jullie ook wat meegenomen. Poh. Ja, ik zou dan Wat sowieso een voor werk. een Patek Philippe gaan. Niet normaal. Oh, ik weet het weer. Hoe Ik heet weet het. Hoe heet die? Die bent. Lange. Ja. Oh, Lange en Schöne. Ja, Lange en Schöne. Ja. Die, Maar hoe heet die Nederlandse nou die ik bedoel? Weet je nou ook hoe ik bedoel? Dat zijn ook... Van de Klauw? Van de Klauw. Ja, Van de Klauw. Ja. Oh, dat zijn ook hele er dikke is er horloges. nog één. Ja, nog één. Maar wacht, ik typ ook even Van de Klauw in. Die zit namelijk ook in dit filmpje. Van de Klauw. Christian van de Klauw. Ja, dat is wel die. Ja. Maat! Ja, Maat! met die... Oh, hé, wat doe ik? Oh nee, heb ik hem stopgezet? Nee, ik denk dat het gewoon Max is. Maat, ja, maar ik zou... Dit vind ik dus echt... En dan zie je dus dat je hobbyist bent. Want hier zou ik dus ook gewoon rustig een uurtje op de bank... Als Anna-Britt aan het lezen is of zo... Zou ik dus een uurtje rustig zo'n site kunnen bekijken. Ja. En kunnen denken, wow, ja, kijk dan! Al die planeten en zo, dat is toch... Kom je daar? Ja, nee man, ja, Christian van der Klauw, ja. Ja. Hoe duur was die? Ja, nee. weet ik niet eens, ja. Dat weet ik niet. Ja. Ik had gewoon een cadeautje van mijn vrouw, ja. Ja, dat is, Weet je wel? ik heb niet zo vaak om. Het is alleen een speciale gelegenheid. Oh, ja. Echt gefeliciteerd nog, man. Oh, deze bruiloft kostte mijn horloge. Oh, Ja. oké. Totaal. Ja. Oké, ja. Nee. Ja, nee, snap ik wel. Ja. Maat. Ja. Dit zijn ook... Dit vind maar ik zo vet. Dit zijn zulke ziek gecompliceerde horloges. Ja. Deze. Oh, chic hoor. Ja, ik vind dit heel mooi. Zwart. Ja, zou je voor Oh, zwart price upon request. Oké. Oh, nee. Ja, Nou, gelukkig dan, kan dat in deze categorie allemaal. Is niet normaal. Zou je voor rosé goud gaan? Ja, je moet zo eten. Ja, ik heb Maar zou jij voor rosé goud gaan? Oeh. Tourbillon, hè? Oh, dat is een tourbillon gewoon. Price of request is toch gelijk? Tuurlijk. Ik denk het niet. Nee? Nee. Ja, ik vind het mooi, alleen is het Nee. wel zo, maar als je dan een Holy Grail doet... Ja, maar weet je wat ik namelijk vind? Ik vind namelijk bij zeg maar de net niet merken, of iets goedkopere merken, dan blijf je gewoon zien dat het dus meh is of zo, snap je? En je weet gewoon hier, Ja, als je dit dan is het de allerbeste kwaliteit die je maar kan vinden. Ja. Net zoals die... En ik denk dat je het heel erg in het echt moet zien. Ja. Je kan het niet vanaf een schermpje... Nee, dus ik denk dat ze dat, net zoals zo'n Groeneveld, ja, die werken met gewoon, alles is wit goud, alles is, snap je? Ja, Dus ja, alles ja, is goed. Ja.
Dus ga je dat terugzien. Dus ik zou dat hier wel aandurven hoor. Bijvoorbeeld die Hoyer van mij, dat is gold-plated. Ja, dat zie je. Ja. Dat is gewoon, Ja. Maar ja, daar betaal je dus 2000 euro voor. Tourbillon. Sowieso tourbillon. Toch? Ja. Oh. Bro. Is dat die? Maar even, zou je niet gewoon voor een Patek Philippe gaan? Ik denk het niet zo snel. Maat, doe eens even op die Patek Philippe. Als je kijkt naar die foto. Deze? Ja, ik vind dit wel echt over de top hoor. Ik vind het dus wel echt over de top. Nee, maar als je deze hebt. Dan zeggen ze ook van... Yo, ben jij ook koning van een land of zo? Of, Nee, maar kijk, op een bruiloft wordt er altijd gezegd dat je niet als vrouw Ja, niet dat- in het wit mag. Want Nee, ja. dan, nee, maar dit geldt dan eigenlijk voor mannen. 100%. Echt 100%. Toch? Ja, 100%. Maar maat, we praten over... Ja, nee, misschien is het wel te. Ja. Ik weet nooit hoe ik dit goed uitspreek. Vacheron Constantin? Volgens mij ben je er dan aardig, hè? Ik zou dus absoluut niet voor een Audemars Piguet gaan. By the way. Nee. Dat vind ik te... ook grappig, hè. Weet je wat ik wel grappig vind? Ja? Rolex popt niet eens in ons hoofd. Nee. Terwijl waarschijnlijk gaan nu mensen weer zeggen... Ja, je bent die en die Rolex vergeten. Ja, ik kijk er niet eens naar. Nee, dat ben ik niet vergeten. Ik weet dat ik ken redelijk de... Oh, hij stopt weer. Ik ken redelijk de collectie van Rolex, zeg maar. Qua naam en zo weet ik wel wat het is. Maar Ja, we moeten er nog even uitkomen, want dit is wel een moeilijke. ik vind dit wel heel... Ik denk dat je als je... Dan ga ik een beetje op... Ja, maar Patek Philippe... Maar, kan ik jou niet meekrijgen met een Patek Philippe? Gewoon niet, zeg maar. Nou, misschien wel, maar dan moet je even een mooie laten zien. Ja, bro, alles. Ja, ik heb er niet zo heel veel mee. Oh, hier doen ze Catena. Ja, dat was ook niet iedereen het... Nee. Als een holy grail op het... Ja, Maar overtuig me voor een andere. Die Christian van der Klauwen. Ken je dat merk? Ja, Ja, zeker. je kent hem, maar ken je ook de horloges, zeg maar? Het zijn echt hele dikke horloges, hoor. Ja, misschien dat het zoiets dan moet worden, want het is... Ja, dit is wel heel dik. Knap, hè, hoe ze dat dan weer doen. Maar dan Hoe vind ik doen dit ze? wel gewoon de mooiste. Ja, tuurlijk. Dan moet je voor dit gaan. Met roze en goud, wel leren. Ja, dit is wel. Ja. Hoe groot is die? 44? Oh. Kijk eens. Doei. Hier. Oké, we gaan... We hebben ook gewoon dikke horloges, hoor. Maar ik vind dit niet bruiloft, Nee. eerlijk gezegd. Nee, same. Ik vind dit een beetje... je wil stoer doen. En Cartier Heb je die categorie ook? Al verzonnen? Verjaardagen en dan als je stoer wil doen op een verjaardag, indruk maken op je schoonvader categorie. En dan iets vinden voor €100. Dat wordt een uitdaging. Ja, dat was echt een... Ja, dat zegt die schoonpa. Ah, jochie. Leuk geprobeerd. Ja. Je doet, maar Ja. ooit kom je er wel, Ja, hè? ja. Hard blijven werken. Nee, maar ik zit in de bitcoin. En school goed afmaken. Nee, maar ik ben een high school dropout. Ja, ik ben... En ik ben helemaal bezig met mijn eigen cursus. Ja, ze gaan niet meer verdienen dan ik. Die van First Dates. Ja, maar wat nou als jouw vrouw chirurg wordt? Nee, maar dat gebeurt dus niet. Gebeurt dus niet. En dan zo die handjes zo. Gebeurt niet. Ja. Kneusje. Katje, nee, nee. Sorry. Nee? Waarom? We hebben... Ja, trouwens. Ik wil het niet direct afschieten, maar we gaan toch niet als je... Nee. Nee? Nee. Nee? Nee, maar maat. We hebben een gelimiteerd budget, hè? Ja. Unlimited. Mhm. Kijk, dus hebben hier ook gewoon dingen waar je best je geld aan kwijt kan hoor, voor €330.000. Ja, maar vind je dit mooi? Nee. Nee. Nee, ik denk dat we voor die Holy Grail Ik vind... Christian van der Klauw. Oh nee, die was te groot. Kut, Die sorry. was te groot. Ja. Ja, dat was wel jammer, maar die zou ik eigenlijk wel doen. Ja. Dan heb je wel een horloge om je Ja. pols, hoor. Ja, maar dit ook. Ik bedoel, dit is... maat. dit Maar, is- maar oké, maar we moeten het nog wel... We hebben het down
teruggebracht. We hebben het teruggebracht naar 2 pieces. Deze of was die te groot? Ja, die was 43 mm. Ja, maar ja. Nee, dan was ik denk ik wel voor Voor langer gegaan. Ja. En dan in het zwart. Nee. Nee, misschien ook niet. Nee, dit is Nee, mooi. jongen, dit is toch gaaf? Ja. Dit is echt gaaf hoor. Ja. Maar hoe duur is die? Ja, price upon request. Ja, maar Dus- hoe duur zou die zijn, denk je? Geen idee. Ik heb ook geen Kunnen we idee. ook- Kijk die achterkant. Ja, dat is vet hè. 70 tot 170? Ja, nou dat is prima toch? 170 is prima. Oké voor mij. 72? 86. Nou, dat kan wel. Ja, joh. Hier, die. Die gaan we daarvoor. Die van 150. Precies. Hoppakee. Oh ja, jouw bruiloft heeft 20k gekost. Oh, grappig. Oh, nee, maar leuk. Grappig man. Dat kun je echt... En dan zo, oh ja, ik ga even een biertje halen. Ja, Deal? cool. Ja. Ja, en ik vind het heel leuk dat we voor zo'n merk gaan. Toch? Ja, in plaats van de groot, dit is ook tering groot, maar je snapt wat ik bedoel. Ja. De bekendere merken. Al vind ik zo'n Christian van der Klauw zou ik graag een uitzondering. Als iemand tegen mij zegt, joh, maar Carlos, echt, ik heb hem over. Jij mag hem dragen. Dan ga ik niet zeggen van, ja, maar hij is te groot. Nee. Dan zeg ik, oké, voor deze ene keer gaan we het doen. Dus voor €100 de Eddie's Dive. Ja. Voor €500 €500 hebben we de Psycho. Psycho, altijd stabiel, altijd goed. Voor €2000 de Frederik Constant. Ja, ook altijd stabiel, altijd goed. En lang op Maakt niet uit. Ja. Ja, leuk. Holy Grail. Leuk. Ik ben benieuwd, want er zijn mensen die misschien wel in de €100 categorie sowieso zeggen van, yo, gast, heb je dit Ja. en dit heb je gemist. Ook die 500, eigenlijk elke categorie wel. Ja, ja, tuurlijk. Toch? Tuurlijk, ja. Er zijn er mensen wel die wat anders zouden doen. En daar zijn we heel benieuwd naar. Laat het weten. Laat het weten. Thanks voor het kijken. Duimpje. Abonneren. Hele riedeltje. Riedeltje. En tot de volgende keer. Doei.